dames en heren, hoge scores destijds in het onderzoek en werd in 2014 goedgekeurd op basis van zijn nakomelingen. Gestationeerd bij stal de Mexican in de Siegerswoude, de kampioen van vorig jaar, Tsjalle 454. Ja. Kommt vorne nicht raus, aber der läuft hinten schon wieder weiter. Kan ik dat nog leren?